Een muis in het stadhuis. Vorige week zondag was het een speciale dag. Timmy, de zoon van familie Pieper, was jarig. Mama Muis plande al maanden een groot en leuk feest voor Timmy. Alle vrienden van Timmy waren uitgenodigd. Tom, Jerry, Eva, Jim en ook alle muizen uit de buurt. Ze wouden allemaal graag naar het feest, want het huis waar Timmy woont mag je niet zomaar binnen. Het is een groot groen huis die de mensen stadhuis noemen. Papa Muis heeft het hele huis versierd. Daarvoor had hij heel veel ballonnen nodig, want het stadhuis is heel erg groot. Mama Muis heeft heel veel hapjes gemaakt. Kaasballen, kaaspastetjes, kaaskroketten, kaasblokjes, kaassalade en een hele grote taart gemaakt van, ja, kaas. Daar houdt familie Pieper zeker van. Alle muizen hebben van het feest genoten. Ze hebben allemaal gedanst, lekker gegeten en gedronken. Het was een leuk feest. 'S Avonds, toen alle muizen weg waren, was mama Muis erg moe. Maar ze ging wel eerst alles opruimen. Papa Muis en Timmy gingen lekker op de bank zitten om uit te rusten. Plotseling horen ze mama Muis schreeuwen. Oh nee, wie heeft dit gedaan? Dit kan toch niet? Mama Muis klonk erg bezorgd. Papa en Timmy renden naar de grote zaal. Wat is er aan de hand? Vroeg papa Muis. Een muis heeft aan de vloer zitten knagen, zei mama Muis. Maar dat is toch niet zo erg? Vroeg Timmy. Tuurlijk is het erg, antwoordde mama Muis. Dit huis is een monument. Een wat? Vroeg Timmy. Een monument. Een monument is een huis of gebouw dat meer dan 50 jaar oud is en ons informatie geeft over de geschiedenis van Aruba en hoe de mensen hier vroeger leefden. Dus ons huis is heel erg oud en belangrijk? Ja, het stadhuis is bijna 100 jaar oud. En de vloer ook, zei mama Muis. Ja, zei papa Muis, ons huis heet stadhuis. Veel mensen komen hier dagelijks om te trouwen. Ja, zei mama Muis, het is een symbool van liefde. Bijna 100 jaar geleden heeft de heer Eloy Arends, die een dokter was, dit huis laten bouwen toen hij ging trouwen met Maria Monica Laclay. En op de dag van hun trouwerij heeft hij haar met dit huis verrast. Ze waren erg verliefd op elkaar. Dit huis is een van de mooiste huizen van Aruba. En je opa Pieper was een van de eerste muizen die hier hebben gewoond. Ik heb een idee, zei papa Muis. Ik ga mijn vriend Ronnie Muis, dat bij het Huis van Monumentenfonds woont, zoeken. Zij zorgen daar voor de monumenten van Aruba. Hij weet zeker hoe deze vloer gerepareerd moet worden. De volgende dag kwam Ronnie Muis met zijn vrienden de vloer bekijken. Deze vloer kan je niet zomaar repareren. Het moet precies gedaan worden als 100 jaar geleden. Maar ik kan het zeker doen. Een paar uur later was de vloer klaar. Mama Muis was weer blij. Het ziet er weer mooi uit, zei mama Muis. Zie je, Timmy, als je groot wordt, moet je ook goed voor ons stadhuis blijven zorgen. En ook voor andere monumenten. Als je ergens uitgenodigd bent, ga je niet aan de vloeren zitten knagen. En zijn er nog meer monumenten op Aruba? Vraagt Timmy. Ja, Timmy, heel veel. Maar voor familie Pieper is het stadhuis het allermooiste.